Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Volgens Amnesty International ontzegt de regering van Curaçao gevluchte Venezolanen het internationale recht op bescherming. In de praktijk blijkt het onmogelijk om asiel aan te vragen. Venezolanen die zonder verblijfsstatus op het eiland leven worden bovendien standaard opgesloten in detentiecentra en politiecellen voordat zij worden uitgezet. De omstandigheden daar zijn zeer zorgwekkend. Dit blijkt uit een rapport dat Amnesty International vandaag heeft gepubliceerd. Zowel Curaçao als het Koninkrijk der Nederlanden hebben de verantwoordelijkheid om deze schendingen aan te pakken, aldus Amnesty. In totaal 41 mensen zijn aangehouden afgelopen zaterdag tijdens een grote operatie onder de naam Venus. Het gaat allemaal om mensenhandel. Er zijn 3 mannen aangehouden die verdacht worden van betrokkenheid bij mensenhandel. De rest van de personen gaat vooral om mensen die hier ongedocumenteerd zijn. De dames, in totaal 19, zouden werken als trago-meisjes in Otrabanda. Ben Whiteman keert mogelijk terug in de Curaçaose politiek. Whiteman was minister van Volksgezondheid en minister-president van Curaçao in 2015 en 2016. Hij heeft zich nu kandidaat gesteld voor de positie van leider van Pueblo Soberano. Volgens hem gaat het niet goed met Curaçao en wil hij zijn steentje bijdragen om te zorgen dat we een betere economie krijgen en meer verzoening in de samenleving. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao heeft een nieuwe voorzitter en dat is Clark Russell. De VBC maakt tevens bekend dat ze niet tevreden zijn over de huidige economische situatie. Men wil een duurzame economische groei van minimaal 2% per jaar. Maar daarvoor moeten er verschillende zaken gebeuren, zoals het elimineren van investeringsbarrières en het verbeteren van het ondernemingsklimaat door flexibilisering van arbeidswetten en eliminering van onnodige bureaucratie. Er moet veel meer in het werk worden gesteld om de economie te verbeteren, aldus de VBC. Veel mooie dames gisteren in het WTC tijdens de verkiezing van de Miss Universe Curaçao 2018. Uiteindelijk won Akisha Albert de titel Miss Universe Curaçao 2018. Ook werd bekend dat Nazira Colastica Curaçao mag vertegenwoordigen op de Miss World verkiezing en Diona Angela vertegenwoordigt Curaçao op de Miss International 2018 verkiezingen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.